mean no harm. Beats all you never saw. Been in trouble with the law since the day they was born. Straightening the curves, flattening the hills. Someday that mountain might get them, but the law never will. 'Cause they're making their way the only way they know how. That's just a little bit more than the law would allow. Good old boys, they wouldn't change if they could. They're fighting that system like a two modern day Robin Hoods. All they're making their way the only way they know how. And that's just a little bit more than the law would allow. Yeah, that's just a little bit more than the law would allow. De Dukes of Hazzard. Hebben het net over 40, 45, kom er even uit. Want jullie zijn wel helemaal in karakter, hè? Ja, natuurlijk. Zijn het je eigen haren of zit ik hier aan de hoed vast? Niet verder vertellen, maar dat is een pruik. Bij jou ook, of? Nee. Hé, ja, General Lee, natuurlijk legendarische TV-serie Dukes of Hazzard. Je bent echt een Mopar-freak geworden? Mopar-freak geworden door de serie The Dukes of Hazzard. Ja, als klein kind van 8 jaar altijd voor de televisie gezeten. En altijd geroepen, ik wil zo'n auto. Ja, en je dacht, moet ik hebben? Dat is een echte auto, die moet ik hebben. Dus die heb ik nou. Helemaal goed, man. En je hebt hem zo origineel mogelijk nagebouwd? Ja, hij is helemaal nagebouwd als kopie van de allereerste General Lee. Dat is Lee 1. Die noemen ze zo. Lee 1. Lee 1, ja. En ieder detailtje is gelijk. Ja. Hoe weet je dat? Zoeken op internet, andere mensen spreken, foto's zoeken. Foto's zoeken en kijken van oh shit, dat klopt nog niet helemaal. Net zoals de cijfers op de deuren, je zult zien dat die 1 staat scheef, maar dat had die auto ook zo. Er zijn een heleboel details op de auto die dus exact zo zijn aangemaakt. Dan ben je echt ook zo'n... iemand die daar nog meer in hebben. Ja, zo kun je wel zeggen. Ja. Als je iets doet, moet je het goed doen. Ja, dat klopt. En dat is je vriendin of niet? Je vrouw? Nou, voor vandaag. Voor vandaag. Alleen voor vandaag. Ja. Oh, je bent voor vandaag ingehuurd? Ja, hey, een charger natuurlijk. Vertel even, wat was er zo bijzonder aan die General Lee? Ja, zo die kon alles. Ging niet stuk. Ja, dat dacht je. Nee, dat was echt waar. Nee, dat dachten we. Ja, dat dachten we. Dan zagen ze zelfs op beeld breken. Ja, dat klopt precies. Er zijn 328 van die dingen gestoken. Oh, wat erg. Dat is heel slecht. Dat doet pijn natuurlijk, hè? Ja, dat doet echt pijn. Ja. Nou, het heeft er wel toe bijgedragen dat de Charger toch wel een heel bijzondere auto geworden is. De General Lee heeft denk ik de Charger zo populair gemaakt zoals die nu is. Ja. En Roger nou ook door de bossen van Hasselt met... Hij zit in het bejaardenhuis, daar wordt netjes mee omgesproken. Die spreekt er niet mee over bruggen. Nee, dat overleeft hij niet. Maar het was een mooie serie, dat wel. Ja. Hey, vertel even wat over de motor. De motor is een 44, een 7,2 liter V8. Standaard 375 pk, is een klein beetje gekieteld en levert tussen de 425 en 450 pk. Hoeveel General Lee's zijn er eigenlijk nog op de wereld? Want dus, bij elke meeting kom je wel een General Lee tegen, in min of meer originele staat of complete staat. In Amerika zijn er nog best wel heel veel, hoeveel dat er zijn weet ik niet. En in Nederland zijn er een stuk of 8, zover ik weet. Een stuk of 8? Ja. Oké. Okay. Nou, kunnen we onze eigen serie gaan maken. Wat? Jij bent de 9e aan het maken? Ik heb het maken, ja. Maar die staat volgend jaar hier. Ja.
Oh, dat is heel leuk. Ja, waarom heb je weer gekozen voor de General Lee? Ja, maar wat die man zei, weet om historie. Ik denk ook echt. Ja, zeker mooi. Nou jongens, dankjewel. Graag gedaan. En hoe spring je erin? Ah, kijk, daar heb ik je te pakken. Oh, echt een General Lee, was dicht gelast. Toch niet helemaal origineel. Die wel, ja. Jongens, geef me even een applaus bij de General Lee.